opstaat van de stad waar je morgen moet zijn. Hoe weet je de weg, kapitein? Prachtig, ja. En zou ik nu mijn eigen schoonmaakgedicht doen? Ja. Vlijt. Ze draaft door het huis met de duivel op haar hielen. Geen tijd om voor het altaar van het leven te knielen. Want alles moet weggepoetst. Voor 's avonds 21:15 en 's morgens 17:30 is het allemaal weer te zien. Overal zijn briefjes met wat ze nog moet doen voor God en voor vaderland en voor het goed fatsoen. De bloemen staan te sterven in hun vazen. Ze kan zich al zo lang niet meer verbazen over de nachtegaal die op de waslijn zit. Ze weet niet zeker of die zingt of dat hij bidt. Dan komt haar man thuis en hij loopt het veld naar binnen, dus na het middageten kan ze opnieuw beginnen. Ze wist zijn sporen en verdrijft de geur van zijn kantoor. Ze wrijft de klepels van de klok en de tijd die tikt maar door. Ze verzinkt in de tel met luiers en verbanden. Kostbare seconden glippen rakelijks door haar handen. Ze verzuipt in het wassen en het zonnen. De gaten in de sokken laten zich niet stoppen. Over de nachtegaal en op de waslijn zingt. Ze weet niet zeker of die zingt of dat hij bidt. De vouwen in de lakens laten zich niet verstrijken. Door een gordijn van stof kan zij het licht niet meer.